Omgekeerd in de war. Ja, dat is... Dat is gewoon in de war dus. Oké. Okay. Hey, hallo allemaal. Welkom bij een nieuwe aflevering van Porto en Serenaya spelen Fortresscraft Evil. Yeah. Vandaag is weer een nieuwe aflevering. En vandaag gaan we er weer tegenaan. En yes. Ja, we zijn bezig met de baas een beetje aan het verbeteren. En een beetje de ditjes en datjes. En toen ontdekte ik dit. En Seha kan het dus niet zien. Nee, ik heb wel mijn ogen open. Full disclaimer. Ja, maar hier, ja, dus het is, ik zal het voor je beschrijven. In de verte is een, rookpluim. En daar zit rode rook, komt er vanaf. En het lijkt alsof er een soort van... Oh, nu zie ik het wel. Ja, oh, chill. Een soort capsule of zo daar de grond in is geboord. Ik wil dat nu ook graag zien. Ik heb wel veel spullen bij me, maar hè, misschien is het gewoon weer een worm. En dan, dan lossen we het allemaal weer op. Het is best goed. Dat is wel echt super dicht bij ons. Crashland. Oh, het is daadwerkelijk een capsule. Level 1. Waarom zou er zo'n flitsend licht van afkomen? Betekent dit dat het gaat exploderen? Hoi. Wel tof. Misschien is het gewoon spullen. Kunnen we het openmaken? Is het een capsule van... Unknown block detected. Level 1. Hier staat op fuel cell. Lijkt. Een scans to process. Oké, okay, dus kennelijk hebben we een... Wat zeg je met fuel cells aan die kant? Ja, hier staat fuel cell volgens mij. Een heel slechte kwaliteit pixels. Oh, daar. Ja, ik zie het. Ik ga anders wel even die research doen dan. Nice. Zou ik het blok kunnen oppakken? Zou ik het doen? Staat level 1 staat erop. Ik ben benieuwd. Zal ik proberen? Ik ga het proberen het op te pakken. En kijk, eigenlijk gaat hetzelfde werken op dat vliegtuig van ons. Collect one research part. Die kunnen we waarschijnlijk in het lab stoppen. Dan krijgen we research points voor ofzo. For reals? Oh, maar zouden we dit dan ook... Kijk, ik ga even terugvliegen naar de basis, als het een beetje mee zit. 1, 2. Ja. Nice grapple. Het spel is mij nog aan het inladen, dus daarom kan ik niet kijken. Unknown material, 10. Kom op, spel, laat in. Crashed parts container. Wat moet ik ermee? Contains technical components we use for research. Oh, je kan hem niet weer opnieuw plaatsen. Dat nee, ik denk dat je het in het lab moet stoppen. Het lab is denk ik nu bezig. Oh wow, dat is zo'n huge duty. Ik wil het laten zien. En hij is dood. Nice. Dat was er heel eventjes maar. Maar... Overigens... In dat lab kun je zeg maar nieuwe onderzoeken researchen, maar je kunt ook van mode switchen. En dan kun je volgens mij dingen analyseren. En misschien moeten we dat straks doen. Oh, dat kunnen we. Zodra het lab klaar is. Maar ik denk dat hij nog wel even bezig is. Ik weet niet of deze aflevering nog gaat lukken. Hey, iemand vroeg trouwens in welke research de beeldkun zat. Weet jij dat uit je hoofd valt? Ja, alloys. Maar dan, welke heet die alloys? Sorry hoor, dat vond ik... Metal alloys. Iets met alloys. Dus als je alloys ziet, ja, dan moet je die... pakken gewoon. Die is het. En dan leer je... Ja, en dan kun je... nog ook andere upgrades. Want we wilden die toen super graag hebben. Omdat we dan... Oh ja, je kunt dan ook... zodra je Metal Alloys researcht, kun je de betere oorsmelter zelf bouwen. Dus dat is echt wel een... Ja. Ik ooit nog eens een keer zou spelen, zou ik zeggen, tech zo snel mogelijk naar die alloys, want die tweede build gun is relaxed. Goeie vraag. Super relaxed. Ja, zeker waar. Ik dacht ook al. Wat was het ook alweer? En ik heb hier ondertussen dit opgezet. En dit zijn eigenlijk gewoon drie turrets op een... met een zoncel, een beetje batterijen. En er zit een Falcor aan. Dus ik hoop dat ik hier wat... Ja, twee spoiled organic remains, niet zoveel. Maar ik hoop dat ik wat pristine stingers of zo kan gaan krijgen. Dat zou chill zijn. Hey, weet jij trouwens hoeveel... die koelhoppers, zijn die duur om te maken? Weet je dat? Ik weet niet uit mijn hoofd of ze duur zijn om te maken. Ik weet wel dat ze een gigantische hoeveelheid stroom vreten. Echt gigantisch? Als in hoeveel zonnecellen? Dat weet ik niet, want het was met een beetje power dingetjes niet echt te poweren. Maar ja, die doen natuurlijk ook maar 10. Dus zonnecellen doen er twee keer zoveel. Dus ik denk dat het met een aantal zonnecellen wel te poweren is. Maar dan moeten we... Ik denk dat we daar eerst... Een aantal, laat dat maar zitten. Ja, ik krijg nu wel uit die... Want ik heb hier dus ook een Falcor opgezet. Gewoon om wespen die kapot geschoten worden op te pakken. En die krijgt wel die pristine faceted eyes. En
Pristine Heavy Kite in. Oh, heeft hij wel gevonden, nice. Dus dat is wel een goede bonus. Dus ik hoop dat die andere dat ook dat soort dingen gaat fixen. Ik wil dit apparaat ook weer even aan de slag zetten. Oh, we kunnen nog even kijken naar de filter die we hebben ingebouwd. Oh ja, die jij hebt ingebouwd, mag ik wel eens zeggen hoor. Oh ja, mijn filter. Supercoole filter. Ja, dus hier is... Oh ja, misschien even inleiding. De oors komen van beneden, maar soms dan nemen we ook oors in onze inventory. Kijk aan al die kleurtjes, vet nice. Het lijkt wel een beetje Pride Week, snap je? Zo die vlag. Ja, ja, ja. Dat is net voorbij. Ah, oh. Maar toch. En hier is de Ore Thief. Dus hier komen dan allerlei soorten oors die niet gesorteerd zijn. Die gaat dan in deze hoppers en dan gaan ze hier naar beneden. Deze lopende band op en dan moeten ze gesorteerd worden, toch? Dat is zeg maar ja, wat het moet ja, ze gewoon over deze drie... Oh, weet je, ik heb er nog wel een paar in mijn inventory liggen. Als ik nou eens op ga staan, dan kun je ze ook zien aankomen daaronderin. Dan kunnen je het een beetje laten zien. Het zijn overigens, dat weet je dat alvast, het is titanium. Dus dan weet jij wel waar het heen gaat. Ja, dus Saya die gaat hier bovenop staan. Zal ik het laten zien? Hebben we geen power? Oh, wacht, je hebt de power afgesloten. Oh ja, oeps. Ik dacht dat het wel genoeg was als deze hier aan zitten, maar dat is niet het geval. Het spijt me. Sorry. Ja, weet je wat ik kan doen? Is gewoon... Dan moeten we power in. Dat is het vooral. Oh, ik kan natuurlijk ook gewoon het zelf even in die hoppers gooien. Dan moeten we het zo wel even aansluiten weer. Prima. Oké, dus hier komen ores in. Die zijn dan niet gesorteerd. Nou, dat is een beetje een slecht voorbeeld omdat het één kleur is. En die gaan dan hier in deze... komt die in deze hopper terecht. En er zitten dan twee... Advanced Conveyor Filters. En dat zijn... Dus dat is de geavanceerde vorm van de Conveyor Filter. Ja, ik zei dat echt. Hé, hey, wat ging daar nou? Oeh, ik heb het gevonden. Er kwam zo'n dude aan gaan lopen. Er komen wel echt veel van die dudes. Ja, maar we hebben torentjes, komt goed. Ja, we hebben torentjes, komt inderdaad goed. Ik ga wel meer ervan bouwen hoor. Meer van die Falcor systemen. Ik ga alles oppakken. Anyway... wat die conveyor filters doen, is die zeggen eigenlijk... Of eigenlijk zijn het helemaal geen filters voor conveyors, maar ze pakken een bepaald soort item uit een hopper. En hij zegt eigenlijk van, oké, als het... De eerste is voor koper, neem ik aan. Ja. Ja. Dus ze zeggen, als het wel koper ora is, ga je deze kant op. En dan komt hij zo, plank, op de lopende band voor het koper. En als het niet zo is, dan ga je naar de volgende, enzovoort, enzoverder. En dan filter je eigenlijk dus alles op die manier uit. Dat is super chill. En het enige wat je hoeft te doen is op de oort hier te gaan staan. En dan worden al die oors gefilterd. Nou, alles komt dan hier terecht. Kennelijk kan het niet die stroom op, maar dat is dan jammer. Zou dat eigenlijk het kan upgraden dan? Het kan de stroom wel op, alleen het kan gewoon niet snel genoeg afgevoerd worden. Maar het wel komt er niet tussen, dus dat is mooi. Ja, dat is inderdaad wel chill. Dat het... toch een beetje af. Dat is ook de reden dat die lopende bandjes hierop zitten. Want als je... Kijk, ik heb hier zeg maar deze hopper neergezet, zodat hij een beetje overload heeft. En deze is dus nu vol. Oh. Maar op het moment dat deze lopende band, die onderste lopende band, helemaal vol is, en je hebt deze lopende band haal je weg, dan gooit hij het niet meer tussen. Ja, je ziet precies. Het nu ook. En door deze hier neer te zetten, komen ze er wel tussen. Ja, daar kwam ik toevallig achter. Maar dat is wel belangrijk. Want dit is wel dan... een pro-tip, man. Vind ik wel. Dus. Dit is echt zo'n nice tweak waardoor je dit opeens kan hebben. Anders zou het dus altijd in je hopper blijven zitten. Ja, en dan blokkeert dat systeem uiteindelijk. Het hele filtersysteem vol, ja. En waarschijnlijk voor als je... Misschien was het je al opgevallen. In de vorige aflevering, toen hadden we nog niet het... Toen kwam het titanium en het nikkel nog niet automatisch boven. En dat komt dus nu een klein beetje wel automatisch naar boven. Wat natuurlijk heel erg relaxed is. Super nice. Ik ben er wel echt blij mee. Want telkens dan zo'n volle inventory vol met oors en zo. En dan bla bla bla. Het goud nog niet. Maar het probleem is namelijk, je hebt dat koude gebied. Dan kunnen we zo wel even gaan kijken nog. Op dit moment is het wel zo dat hier deze storage de hele tijd vol zit. Het is eigenlijk wel niet zo handig om dit hier te hebben. Dit zou misschien wel... Zou het helpen als er meer lopende wanden aan vast zouden zitten? Nee. Nee, want hij krijgt het gewoon niet sneller aangeleverd. Hij krijgt het gewoon niet snel genoeg uit, toch? Dat is... Oh, jawel, want ik heb net... ik had nog heel veel oors in mijn inventory en ik had toen al deze hoppers had ik even volgegooid. Dus dat was mijn schuld. Ja, precies. Hey, waarom zijn die bordjes continu omgedraaid? Hé, hey, ik heb die gemaakt, maar die...
Ik heb het niet omgeluid. Dat is raar. Dat is raar. Maar ja. Oké. Okay. Okay, nou, nu zijn ze in ieder geval weer goed. Nee, voor mij zijn ze in ieder geval nu goed. Misschien is dat het gewoon. Nee. Oh, dat het zo omstebeurt. Voor mij zijn ze nu ook goed. Nice. Oké, wat zullen we nou eens gaan doen? Ja, we kunnen eventjes laten zien hoe dat bij blauw zit. Waarom we het al niet eerder aangesloten hebben. Bij blauw bedoel ik het koude gebied. Titanium. Ja. Oh. Het koude gebied. Want je kunt in dat koude gebied dus geen lopende banden neerzetten, want die bevriezen dan. Dat is wel goed om even te laten zien. De lopende banden bevriezen, oké. Okay. Oh. Hey. Oh, ik vind ook ergens op. Oh, nu gaat dat helemaal bad. We zijn bijna bij blauw. Is hier nog een lift of zo? Als je de verdieping voor blauw zit, dan kun je een lift naar beneden nemen in het blauwe gebied in. Mits de lift een beetje meewerkt. Kom op lift. Mijn lift moet even geladen worden. Kom op. Ik ben bij de verkeerde lift. Je moet deze lift. Ja, dat is helemaal geen lift meer. Waarom is dat open dan? Omdat daar eerst een lift was, maar die lift ging helemaal niet naar de goede verdieping. Maar als je dan de lift weghaalt, dan moet je ook even... Nou ja, goed. Zal... Daarom ging ik het nu dichtgooien, want ik had die lift beneden weggesloopt. Okay, goed gedaan. Maar beter doe je er dan van die chevron blocks op. Als je het dan weghaalt, dan val je in één keer... Nou ja, oké. Okay, maakt niet zo heel veel uit. Dan heb je grappling hook. Spannend. Oké, dus dit zijn transport pipes. Yes, ik heb misschien al wel een paar van deze dingen. Als ik hier nou een paar lepende banden neerzet. Maar het voelt alsof ze ongeveer even snel zijn als... Nou, dat komt gewoon denk ik omdat het nu snel genoeg aangeleverd wordt. Maar misschien kunnen we ook even kijken en zeggen hoeveel die transport. 100 per minuut. Ja, misschien is dat wel hoe snel die anderen ook gaan. Misschien zou die wel sneller kunnen, maar dan moeten we er gewoon meer indrukken. Hé, hij doet het gewoon wel. Oh, ze doen het wel, maar ze gaan gewoon heel traag. Dat is gek. Ik dacht dat ze het gewoon niet zouden doen. Hij zegt warning, frozen. Ja, maar hij gaat ook heel traag. Hij gaat inderdaad echt best wel langzaam. Maar dat is wel goed om te weten. Ik dacht gewoon dat het niet werkte. En daarvoor heb ik super lang hiermee gewacht totdat we deze veel betere konden bouwen. Want deze zijn echt duur. Ja? Voor nu nog. Ja, ze kosten 3 advanced machine blocks. Of nou, het woord weet ik niet helemaal zeker. Alleen daar betaal je, dacht ik, 2 titanium en 2 nickel voor per stuk. Dus je zit sowieso al op 6 nickel en 6 titanium per lopende bandje. Nou ja, dat is natuurlijk een stuk duurder dan 1 tin en 1 kopper. Dus... Dat is inderdaad wel duur. Volgens mij moeten we ook even het crystal deposit gaan afvoeren op een bepaalde manier, een keer. Ja, en het goud moet ook nog. Ik denk dus dat nu... Kijk, maar nu hebben we dus nickel en titanium geautomatiseerd, dus dan kunnen we straks superveel meer buizen bouwen en dan kunnen we gewoon voor alles een lijn aanleggen. Ja, precies, maar misschien komt er ook wel een andere manier om dat te doen. Met een cargo lift of een minecart of een... Oh ja, dat is wel een goeie, ja. Dus misschien hebben wordt het verticale transport straks wel heel anders gedaan. Dat weten we niet. Laten we dan even een slag om de arm houden. Mijn grappling hook is waarschijnlijk frozen, dus ik ga niet daar nu mee aan de gang. Oh, wat ook nog wel even leuk is om te laten zien, maar dan moeten we eigenlijk... is denk ik dat wel wat handiger als we dat... Nou, dat kunnen we hier ook wel laten zien. Het is hier alleen wat minder duidelijk omdat er hier niet echt zo'n schacht is. Maar als je goed kijkt zie je ook dat er... In de liftschacht zitten allemaal torentjes. En die torentjes die zijn nou bij deze buizen niet zo belangrijk, want deze buizen zijn gewoon beschermd. Maar de lopende banden, daar kunnen van die plantjes op komen. En deze torentjes die zitten zo geplaatst dat ze eigenlijk de hele liftschacht gewoon met z'n allen beschermen. En op die manier kunnen we dus voorkomen dat er van die plantjes groeien. Nee, zou je het kunnen zien. Als hier een lopende band. Volgens mij gaat het best wel snel, maar... Ik weet niet of het echt zin heeft om daar op te... Oh, ik heb echt maar een paar... Oh, hier is dat blok. Schiet hem. Waar is dat torentje? Schiet hem. Hier zou dus elk moment zo'n plantje op kunnen spannen. Volgens mij hebben we het ook wel eens gezien hoor. Dat er zo'n plantje op spant en dan... die lasers die moeten er dus afschieten. Huh? Oh. Groene slime? Ja, ik zag hem ook en toen viel ik dood. Wat zou een groene slime... Is dat dan een... Volgens mij hebben we die eerder. Misschien dropt hij wel echt gewoon een best wel hoger level ore. Nog slime voor. Gaan we pakken. Oh, alle slimes. Maar dat... Collected 150 titanium ore? For reals? Oh, is dat omdat jij doodgevallen bent hier? Ja, dat zal het zijn. Ik heb inderdaad echt een moeilijk veel spullen in mijn... Oh, je bent naar beneden gesprongen. Oei, dat is jammer, ja. Ja, ik dacht graag die slime aan. Ik wil kijken of die goede spullen heeft, maar... Oké. Okay. Ja, precies. Dus dat is onze infra op dit moment.
En waarom heb je het dan hier onder het glas gebouwd? Is dat ook zodat er geen planten op kunnen... Oh, gewoon omdat ik het leuk vond. Vond je gewoon een stilo. Dat is ook wel vet zo. Ja, dan elke keer als je het bochtje omgaat, dan een klein beetje glas erboven, zodat je precies weet hoe die gaat. Ja, ik was gewoon leuk aan het bouwen. Dat is gewoon helemaal in je nopjes. Is gewoon lekker. Yes. Maar ik wil wel graag mijn spullen terug. Ik kan nu niet via het koude gebied. Ja, maar dat doen we wel even wat boven zo. Ja, precies. Ik kom wel even naar boven. Is hier nog een teleporter of is hier één verdieping omhoog? Het teleporter is eentje hoger. Oké, want we kunnen dus in principe met de teleporter nu ook weer naar boven. Als het een beetje mee zit. Kom op, doe het. Hè? Zo. Ja? Je leert er wel van grappelen. Zo. Die moet eigenlijk nog... Misschien moet hij nog even één verdiepingje naar beneden. Maar ja, dat werkt toch goed. Oh, en verder. Ik heb ook best wel veel... Ik heb nu 35... van dat refined... ik ga even dit eerst wegleggen, man. Wat een zooi heb je allemaal bij je. Verschrikkelijk. Hij valt alweer. Het is wel dat ik ook van mezelf... Harde werker, hè? Gaan we weer harde werken doen. Ik heb nu 9000 copper bars, omdat ik al jouw copper bars heb georven. Mooi zo. Bedankt kerel. Ik pak wel even 900 van. Nieuwe. Schijt. Oké, dus ik heb dat, vorige aflevering hebben we dat resin smelten gefixt. Daar heb ik ook echt niks meer aan gedaan. Ik dacht dat het echt een enorm probleem zou zijn, dat de... Je hebt de ene apparaat, die Ablatter, dat die het zacht maakt, dat die alle stroom pakte. Maar dat is helemaal geen probleem, joh. Zet het gewoon allemaal op dezelfde cel, dat is prima. Ik heb wel lekker van lopende banden nu. Dat is wel echt heel relaxed. Oh ja, mijn 500, die had ik allemaal te krachten. Maar ja, ja, duidelijk een macro voor orde. Dat was ook gewoon inderdaad. Macro indrukken en even 10 tellen wachten. Cheater. Nee. Ik bespaar mijn muis gewoon heel veel klikjes. Ja, klopt. Anders slaat je muis zo hard, ja. Dat is wel zo. Ach ja. Ja, dit research doet nog wel even volgens mij. Ja, volgens mij moeten we hem ook nog heel veel voeren. Want hij moet... Dat heeft hij wel niet allemaal nodig. 75 Ultimate Experimental Pot. Nou, dat kan hij nog niet, denk ik. 75? Ja, dat duurt eventjes. Maar dat gaat in principe wel goed. Volgens mij zouden we ook... Kunnen we ook die energiesysteem daar een beetje upgraden misschien. Hier omheen. En alles op zonne-energie gaan doen of zo. Dat is wel zo groen. Lekker groen. Wat, op zonne-energie? Dat zei, ja, is nu eigenlijk wel een beetje ouderwets. Laten we even over nadenken wat we gaan toevoegen. Right, ik heb wat verzonnen. Niet super spectaculair, maar wel een handige tip, denk ik. Ook voor die. Is namelijk dat we onze stroom moeten waarschijnlijk een beetje gaan centraliseren. Want op dit moment hebben we op verschillende plekken stroom. We hebben daar boven stroom. Of hier zo voor de defense. We hebben hier stroom die naar beneden gaat. En daar stroom voor het laboratorium. En waarschijnlijk hebben we nog op andere plekken stroom. Maar deze zijn wel echt heel makkelijk om deze een beetje aan elkaar te trekken. We kijken even hoe goed dat gaat. Een van de dingen die ik dacht van misschien is het wel handig om een extra laboratorium te hebben. Ook omdat we dan kunnen we dat research doen waar ik het net over had. Van dat ding wat we gevonden hebben. Waar heb ik het ook alweer? Ja, je weet wel wat ik bedoel. Die pot die ja, dat neergestorte ding, ja. Precies, ja. Hoe ga ik dit aanpakken? Ik denk dat ik dit even sloop. Ah, misschien ook niet. Goed verhaal, I know. Maar ik kan het wel. Jij had ook je MK2's hier afgegeven. Is dat waar? Nee, uiteindelijk niet, want ik dacht dat je zei dat je ze al had. Ja, maar klopt. Ik heb er nog... Ik heb gelogen. Wel een aantal voor je. En dat ik er nogal een paar kan gebruiken. Ik heb iets van 9 nodig en ik heb er al 5. Ik heb er nu 15 in gelegd. Lekker. Nice. Dankjewel. Dus dan bouw ik hier eventjes 9 van die units. En deze manier. Kijk, ik had bedacht als ik nou een afzonderlijk laboratorium maak. Alleen ik wil niet met dat die... Hoe noem je dat? Ik wil graag kunnen reguleren... hoeveel stroom er naar het laboratorium toe gaat. En dat doe ik met lasers. Zo, op deze manier. Het ziet er vet uit. Tada. En als ik dan bedenk van... Oh, eigenlijk is het wel een beetje veel. 9 lasers. Dan zet ik bijvoorbeeld zo... Bam, zet ik 3 dicht. En dan wordt die nog maar met 6 lasers gevuld. Dus op die manier kan ik dat een beetje up en down regulaten.
En dat betekent dat hier dan een laboratorium moet gaan komen. Even kijken, die staan hier. Let's go. Zo. Oh, dat had ik beter van boven naar beneden kunnen doen. Hoppakee. En laboratorium. En hij heeft vol stroom. En it's awesome. En als ik dan switch mode. En dan moet ik. Oh, ik heb dat ding hier ingelegd, of niet? Dude, waar is. Oh, hier, research part. Die research part, waar staat die nou? Oh, daar wil ik ook even bij zijn. Ja, deze. Oh, kan ik dit dan erin doen? Misschien met een hopper of zo? Hopper, dit ding. Plam. Ja, oh part ja. Empty. Hij is het aan het analyseren. Yes. Ik ben benieuwd of we van die punten we ervoor krijgen. We hebben 10 punten betaald om überhaupt te weten wat een unknown item was. Dus. Nee, je krijgt toch... Oh, je moest dat research doen en dan kreeg je... Ja, ja, oké. Okay. Oh, sorry, nee. Je kreeg natuurlijk die 10 punten. We hebben al 10 punten gekregen en dan krijgen we nog meer dingen. Dat is wel gelukkig. Ik was omgekeerd in de war. Kan dat? Dat klinkt wel heel raar. Omgekeerd in de war. Ja, nee, ja dat is... Dat is gewoon in de war dus. Oké. Okay. Ja. Maar dan wel omgekeerd. Huh? Oh, die buffer van het laboratorium die loopt echt vol bij mij tot 3000 en dan pakt hij in één keer zo alle stroom. Maar op dit moment hebben we hier 3 lasers, of 9 lasers. Dus dit is 360 power per tick wat hier doorheen zou moeten komen. Dat is wel lekker, maar het kan nog wel echt veel meer zijn. Ik zit wel een beetje... Ja, maar die andere is leeg, dus dat gaat geen 360 worden. Ja, dan moet je die ook aanvoeren, want we voeren nu maar 60 aan hier. Ja, wij legen hem met 360. Die dude liet eindelijk een item vallen, maar het was niks cools volgens mij. Nou, je kunt het wel zien, als het te paars gloeit, dan is het cool, dan is het gewoon crap. Dan is het gewoon laat maar. Hier moet ik ook even zo'n Falcor installeren. Laat ik dat gewoon gelijk doen, terwijl die research aan het gaan is. Dat vind ik wel een mooi vantage point. Of moet ik liever... Ja, ze komen echt heel erg over deze kant, hè. Kan ik hem beter hier neerzetten? Heb ik nog zonnecollectoren? Ja, oké. Okay. Wat ga ik hier bouwen? Eerst maar eens even een beetje stroom. 1, 2, 3. En daar gelijk maar wat turrets op. Stroom. Man, ik moet echt mijn inventory opruimen. Want dit. Zo kan ik toch geen. Zo kan ik toch geen fiers maken? Nou, het kan wel. Maar... Turrets, hier zijn ze. Die. En de Falcor heb ik waarschijnlijk ook wel bij me. Ja, nou heb ik als het goed is alleen maar het rijtje af te lopen. Dus hier komt die zonne-energie aan die kant. Hier 3 turrets. Een Falcor erbij. En een Falcor beacon. Niet helemaal in de volgorde van het rijtje, maar hier een beetje stroom in duwen. Zet er gewoon eventjes... Weet je wat, ik duw er gewoon eventjes een klein beetje zonne-energie bij. Die haal ik zo meteen weer weg hoor. Want het is een beetje OP. Maar op deze manier... Vult hij hem lekker snel op. Even om het begin te zorgen dat hij een buffer heeft. Want waarschijnlijk zijn die zonne... daarom doe ik ook zoveel batterijen in. Die zonne-energie... die zonnecellen... Eentje daarvan is niet genoeg tijdens een aanval. Maar als hij gewoon tijd heeft tussen de aanvallen om te bufferen... Ja, dan komt het wel goed. En dan is zo'n batterij... is dik prima. Oké, okay, nou gaat hij als het goed is... gaat hij zo meteen dat oppakken wat daar ligt. Want er... Range van zo'n beacon is 32 blok, als ik het goed zeg. Weet je dat uit je hoofd? Nee, want ik heb er nog niet zoveel ervaring mee. Hier, Falcor beacon. Oh, 16 meter. Oh, dan moet ik hem misschien maar even gaan upgraden. Misschien zijn er geen upgrades voor. Wie weet. Ik denk dat het wel werkt. Maar dat zou eigenlijk betekenen dat je, omdat het er 3 zijn, dat je de Falcor ook een beetje van tevoren moet pakken. En nu zijn die batterijen al vol. Kijk, prima. Dan pak ik die andere weer op. Zonnecellen zijn best wel veel waard. Oké, laten we even naar die research kijken. Hoppakee. What you got? Oké, hij is gewoon nog steeds, bezig. Oh, dit ding, jongen. Maar hij pakt wel echt alle stroom van... hij pakt alle stroom hiervan af. Vet gemeen. Maar je ziet dat het aan de andere kant is nog wel stroom. Dus ik vind het dus niet echt super erg. Of vind jij het wel erg? Het gaat zolang je stroom maar naar beneden aangeeft. Want anders dan shut je onze hele ore collectie down. Klopt, ja. Dus dat eigenlijk zouden we moeten kijken van...
Hoeveel we genereren hier? Eén voor de verticaal. Ja, dat kan ook. Maar we kunnen ook zeggen van... we maken gewoon een gigantische power supply voor boven. En voor wat we naar beneden sturen... maken we een losse. Zodat je dat die altijd blijft. Nee. Ja, tenzij dat die naar beneden maar heel weinig stroom eet. Nou, dan is het wel te doen. Die vraagt 120. Dat zou in principe 6 zonnen zullen zijn. Ja, we kunnen... Ja, oké. Okay. Ja. Nee. Perfecting. Gaat dat toch? Kan ook gewoon een beetje van deze bijduwen. Hoppatee, 16 zonnepanelen. En ik maar zeggen dat ze zo duur zijn, valt hartstikke mee, joh. Ik had eigenlijk... Ja, op dit moment is het niet zo veel duur gewoon... meer. Nee, inderdaad. We gaan gewoon kappen met kolen. Zo. Lekker milieuvriendelijk. We gaan hier gewoon een farm opzetten. Zo. Pam, pam, pam. Ik weet zeker dat je het nu al helemaal mooi vindt. Altijd toch mooi van die blauwe... Alles wat ik maak is... al die blauwe kubussen. Al die blauwe... Hier, hoppatee. Bam, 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 bam. Bam. Alle power, jongen. Alle power. Het is een beetje... Ik zou net zo goed die zonnecellen bovenop die andere batterij... Ah, weet je wat? Doen we dat ook gewoon. Ik heb nog 6. Overal zonnecellen, overal batterijen. Overal. Alle power. Je kan ze ook... je zou ze ook gewoon bovenop dat lab kunnen doen. Ah, maar dan laden ze die batterij niet op. Kijk, het idee is ook dat... In principe, als we een betere batterij kunnen maken... Die andere vind ik nog een beetje duur. Dan zouden we deze kunnen vervangen. Want je kan namelijk eigenlijk... Een stroomnetwerk moet je maken uit één soort batterij. Want anders krijg je namelijk dit. Dat is best wel lelijk. Als je een groene en een blauwe hebt... En je laat bijvoorbeeld die groene op. Zo. Daar, nu zit die vol. Dan gaat die stroom aan die andere geven. Totdat die op 200 zit. Maar dan gaat hij niet door met geven. Dus dat is echt super flauw. En als ik dan hier nog een groene naast zet... dan krijgt die wel stroom. Maar als ik het... Ja, als ik ga doorgaan met genereren... Kijk, als ik nu hier stroom induw... En ik probeer hier stroom in te stoppen... Dan gaat het net zo lang goed dat het die vol zit. En dan zegt deze zegt van... Ja, ik zit vol. Het zal wel. En dan heeft deze 200, deze 200 en deze 200. Dat is waar het nu heen gaat. Klein beetje cheaten. Zo. Ja. Nu zit hij vol. En deze gaat gewoon niet verder opladen. Zie je? Deze blijft gewoon 200. Dus ja. Mijn tip. Gebruik alles van één type batterij. Maar dat kun je overkomen door lasers te gebruiken. Dan kun je hier een lage tier. Een laag niveau. Een wat oudere batterij gebruiken. En dan kun je hier de coole batterij hebben. Oké, dit zal ongeveer klaar zijn. 5 research points. Wat? Nou, okay. Dat is ook niet heel veel, maar aan de andere kant... Wauw, gelukkig hebben we er alle stroom in gestopt. Dat was echt... Dat was een beetje zielig. Maar nu mag je voor 5 punten iets uitzoeken om te researchen, jongen. Kies maar wat moois uit. Even kijken, wat kunnen we eigenlijk allemaal? Advanced Defense, lijkt me wel chill. Oh, Advanced Crystal Dynamics, 200 deposit. Crystal deposit. Oh, daar hoef ik lekker niks voor te doen. Doe die maar. Hoppatee. Dan doe ik hier gewoon een... Zet je er 2 hoppers op en dan gooi je vol en het is klaar. Dat is precies wat ik aan het doen ben. Je had niet eens een lopende bandje hoeven gebruiken. Je had er gewoon er ook naast kunnen zetten. Sst. Oh. Ja, is wel mooi. Is wel mooier, hè? Elegant, hè? Voor mij, ja, ik weet het. Ja, nee, dat had inderdaad wel beter geweest. Dit gaat ook wel lekker knallend. Vet, man. Ja, en ik wil ook wel die defense. Maar dat betekent dat we wel volgende afleveringen echt aan die defense moeten gaan werken. Dat gaat niet meer passen voor vandaag. Ah, ik vermaak me wel echt goed met Forgecraft, jongen. Het is echt... Ja, ik vind het echt super leuk. Ik vind ook echt de comments die we krijgen over Forgecraft. Kijk, sommige mensen die zeggen, oh, breng Hurtwell terug, snap ik. Oké. Maar sommige mensen zeggen van, nee man, Forgecraft gruwelijk. En dan denk ik van, nice. Dus ik weet dat niet iedereen... Niet iedereen vindt Forgecraft leuk, maar ik vind het echt zo leuk. Dus ja, ik ga er helemaal goed op. En ik vind het super leuk dat jullie ook comments achterlaten van vinden we het tof. Ja, dat wordt echt zeker wel gewaardeerd. Ik probeer het ook. Af en toe dan ga ik weer even lekker... Pak eventjes wat te drinken en dan ga ik lekker comments beantwoorden. En dan probeer ik ook niemand over te slaan. Sommige mensen zijn... Iedereen! Je hebt mij overgeslagen! Oké, sorry. Het zijn best wel veel comments, dus als ik heel even geen inspiratie heb, dan... Ja, maar nee, ik doe mijn best. Ik vind het echt... Het leuke van Forgecraft is ook... Je kent, of in ieder geval, ik ken de endgame nog niet.
Ik weet al dat we toen, we gingen een tijdje geleden onze outfit show en zo. Van, oh, we hebben nieuwe outfits, want die hebben we gekocht tijdens de summer sale. Leuk. Maar toen hebben we ook die uitbreiding gekocht. Hoe heet dat ook alweer? The Frozen Factory. Maar volgens mij heb ik daar echt serieus nog geen machine van gezien. Dus ja, ik ben echt benieuwd. Dat gaan we nu krijgen, ja. Krijgen we hier nog goede spullen? Perfect Faceted Eye. Rune Faceted Eye. Ja, we krijgen toch wel wat van die groene blokjes hier binnen. En dat is wel van die... Wat is het? Pristine Faceted Eye. Dat is wel echt het doel ook van die Falcors. Nice. Anyway, voordat er nog meer van dat soort goede verhalen komen... We moeten even nadenken wat we hiermee gaan doen. Deze oude kolenstoker. Anyway, dat gaan we doen voor deze aflevering. Ik hoop dat je het een leuke aflevering vond. Als je het een leuke aflevering vond, laat alsjeblieft een like achter. En ik hoop je allemaal te zien in de volgende aflevering. Tot ziens! Tot ziens!